kunnen we starten. Hoe is het stadje in? Ja, dat was het plan. Oh ja, wat is die muts allemaal leeggeroofd? Dus ik ben benieuwd hoe het gaat. Oké. Luister eens. Zou je iets te vertellen? The silent monk, like every other, has nothing to say. Allemaal silent monks. Oh, goedkoop hoor. Dan maken we een game met heel veel dialoogopties en weet ik het. Ja. Dat is het beste, maar die gaan we ook nog straks doen. Als we ooit nog game maken van die skill. Ja. Niemand zegt het. Alles is silent. Ja, sorry, hier is een ziekte. Hier is stom kwijt. All hell broke loose. Good times. Good times. Oké. Maar was je ook weer van plan om te beginnen met Spooky VR? Ik heb het er vandaag over gehad dat ik mijn vakantiegeld wil inruilen voor dagen. Oké. Ik had al zitten uitrekenen. Dan kan ik de rest van het jaar kan ik 1 dag in de week vrij hebben. Dan kan ik ook nog een week vrij hebben. En mijn kerst ook nog. Dus dat zou er precies uitkomen. Maar Mocht dat ook maar zomaar. nee, ja, dat mocht ik bij Ivo wel. Het is alleen, dat mag van de overheid blijkbaar niet. Je mag tegenwoordig niet meer je gehele vakantiegeld niet laten uitbetalen. Je bent nu verplicht om een deel wel uit te laten betalen. Oké. Ik heb nog niet precies uitgerekend, dat is dan maar ja, even gedaan. Zou ik iets van 8 dagen krijgen in plaats van 19. Dus dat is wel een heel verschil. Dus ik weet niet, het gooit wel een beetje roet in het. Dus kun je minder dagen vrij nemen. Maar ja, dat zal een helft of zo zijn. Dus dat is een beetje. Ik heb hier trouwens maar goed, ik ga denk maar dit nu ga doen. Wat? Om dat af te sluiten, hoe we met die dagen vrij gaan we even kijken hoe we dit. Oké. Sorry, ik dacht dat je het over de game bedoelde. Dus dan, Ja, daar wil ik ook over beginnen. Het is, ik heb namelijk die dame die we gered hebben van die gallows. Ik liep hier een huis naar binnen en die begint in één keer automatisch een tekst dialoogoptie. Oké. Ik zit net even met een andere chick of mijn dingen bezig. Ik ben bijna wachten. Thank you kindly. Any chance of another one? Penny? Much obliged. Could I push you for one more? Een bagger die zit al om 1 goal te vragen en ik zit ook 1 goal te geven. Can I trouble you for just one? You're very constant door. Ja. nice. 5, There's the 6. How about just... Much obliged. 8. You're very 10. nice. Could I... Oké, volgens mij blijf ik hier in de loop zitten. What am I, dog's doctor? Dog's sick. 11. Party for a penny. You can sing him a love song. Call him mummy. What kind of rat would sell Zo. such filth? Ik ga superrijk in één keer The whole worden. world is going to hell in a handbasket, and I can't get no tatters for supper. Oké, kom, ik ga nu bij jou meeluisteren. Ja, ik ben meeluisteren. Hans is net uit de kom. Damnable red cloak baboons ransacking my wardrobes. As if I would keep ancient Oh, demons. valuable secrets in a pearl with my unmentionables. She takes a deep breath, and with a twist, a click, and a screech of pain, she shoves her shoulder back into its socket. I swear by Toch the knap hoor, je seven. eigen arm. Nou, dat wou If we ik did not net have zeggen. more Dat is wel een pikkel. to attend to. Reaching Maar het across is the makkelijk table, als je she meteen pulls doet a in bowl plaats of van dat je hot wacht. water towards her and fishes some bandages, a needle Ja, and dat is thread een- out of a dat is box. een heel ander She ras, slowly hè. starts to tend to her wounds. At least the makkelijk is. barbarians were unable to club their way into my vault, so everything you need should be safe. Oeh, de vault. Apparently I had a
claw in murdering their darling divine-in-waiting Alexander. The Meister wrenches the bandage, pulling the fabric tight against her wound. She winces before tying it off in a neat knot, but you can see the red stain already spreading across the fabric. Never mind that. Oof, oof, that I was here the entire time. Apparently my cunning transcends time, space and common sense. Nou, gaan we vertellen dat wij het waren. Ja, doe maar. Vijand van een vijand is mijn vriend, toch? Ja, dat denk ik ook, ja. Dat zijn En wel, dat zien we later wel weer Meister anders. Siva freezes. Ja, of zij is her boos. eyes locked on you, her claws mid-swipe, cutting a new stretch of bandage. Nu is ze boos dat zij natuurlijk bijna vermoord is omdat wij iets gedaan hebben. Why on earth should I have thought anything else? Not that I was sorry to hear about his death. No, I doubt my grin helped Hij is niet echt dood. during the interrogation. Enthusiasm? Een beetje apart. On a weekday? My word. We shall begin once we have the tools we need from my vault. You may have been chosen Godwoken, but becoming divine requires more than a supernatural pat on the head. Come, Godwoken. It is time to see just how awake you are. Fortunately, the magic... Oké. Nou, weet je, dan... even kijken, waar zit dat kutding? They don't come visit your son. Use. Ja. Tada, ben ik. Weet je, Mina. Dat is een flinke combinatie. Kan je zien dat ik een nerd ben, maar de telefoon die staat vol met foto's, alleen van... Games. Ik heb ook echt... Google weet ook niet wat hij met je aan moet. Die is een stand vol met The Witness, deel... Dat bedoel ik, ja. Dat was de makkelijkste manier. Ik kon screenshots maken, dan moest ik iedere keer uit de game en weer terug. Het is wel handig om een extra scheepje erbij te hebben. Goed, ergens is hier een schilderij met een knopje. En een hoekje. Ik zie hier maar één schilderij. I pray my Aha, instructions dan heb ik het will not meegenomen. be too Fucking hell, dat is technical ik for weer you. een bullshit schilderij. Push the button. Ja, ja. Your talent for following simple instructions fills me Oké. with wonder. Apart systeem heeft ze daarvoor gebouwd. Now, A kindly stone put- door lies flush with the floorboards. Oké. As it whirls in the granite frame a delicate rotary dial. Nou, je kan het Gleaming under the dim kan het light, intoetsen of zo. The metallic dial almost taking your time. You carefully enter the combination. Nou, ik hoef niet eens The wat te metallic toetsen. sounds of the tumblers Wordt geautomatisch, falling within ja. the mechanism. Ja, Follow me. het is geen Your dishonor, time's hè. at hand, Godwoken. Hey, ik ga het ook weer zeggen over Spooky VR. Ja, ik was er weer even mee begonnen. Ik was bezig of we nou dingen konden verzinnen of zo. Oké. Een beetje close loop. Misschien heb ik nu wel wat. Het is maar niet helemaal duidelijk hoe jij de combat, laten we het maar combat noemen, voor ogen had. Ik liep gewoon wat tegen wat design dingetjes aan. Contraptions. En This place is an arcanist Ancient dream. ruins, weird contraptions. This place is an arcanist's dream. ze willen allemaal hetzelfde te zeggen. Ja, nou, die andere gaan straks even. Ja, ik liep gewoon tegen design dingetjes aan. Nee, ik eerst. Aha! Dus ja, dan moet je dan dingen uitproberen of zo. Ik weet niet, Oh, dat denk ik ook. Ja, ik zit er een beetje mee, ook als je straks die loop hebt. Wat voor goed gevoel geeft het als je eenmaal de dingen hebt opgelost, de puzzel? Weet je wat ik het gevoel heb? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Is het niet gewoon veel leuker om een beetje arcade dingen te doen? Gewoon minder... Het concept, toen ik het uitschreef, zeg maar, dat werd in één keer veel te serieus. Ik vraag me af wat zeg maar leuk is om een soort adventure-achtig ding te hebben. Misschien is het wel gewoon veel leuker om gewoon net zoals... waar het op gebaseerd was, zeg maar, op... weer Luigi's Mansion. Dat dat veel meer... ja, veel arcadier is, zeg maar. Veel meer... klooien, een beetje kijken, een beetje goede dingen mikken en dat is het dan. Ik vraag me af of dat niet gewoon leuker is. Ja, maar we zaten een beetje vast toch aan het feit van je wou en met één controller en vast op een plek. Nou ja, ik ben zelf niet zo'n voorstander van die games
van VR dat je moet je op de grond gaan zitten en dan moet je kruipen en dan moet je ergens onderdoor door en weet ik het allemaal. Dat vind ik eigenlijk niet het leukste aan VR, zeg maar. Alleen al een beetje gewoon rondkijken en een beetje knopjes drukken. Dat vind ik eigenlijk wel genoeg. Ja, oké. Ja, ik had ook al namelijk een... ik heb oude aantekening weer gevonden. Hoe ik toen de tijd wat actiever combat had met die coast. Maar dan moet je wel twee handen gaan gebruiken. Oké, ja. Chain lightning scroll stuk niet over, oké. Het is nu alles leeg te gaan. Ik heb hier een source orb. Er staat bij use it wisely. Ik weet niet hoe het gaat. Source orb. Hé, die had ik... kon ik gebruiken voor mijn face dingen. Unidentified staff zit hier in een energy chest. Incinerator control valve. Is het wel slim om daar hier op te gaan staan? Eens kijken wat we kunnen identifieren. Dat is wel een leuke. Mag ik die zo pakken? Ja, doe maar. Dan even die even naar. Even naar toe. Oké, met die source orb over 7 kon ik volgens mij een van die gezichten bouwen. Ik heb geen elfengezicht nog. Zijn er wel elfen tegengekomen, of niet? We hebben toch een elf in de party. Tenminste, ooit... Nee, ik ben niet een echte elf. Nee, maar heb je niet nog een andere... Elke ras heb je toch, is toch vertegenwoordigd? Ja, maar die wil ik nog niet gaan killen en dan de gezicht eraf rippen. Oh, ja, nou ja, als je nog killen dan is dat... Very well then. Let's see if we can't snatch Divinity from the jaws of the void. Nee, maar met die betreft... voor eigenlijk ook niet lullen als er geluld wordt. Mix in a little blood. Set the concoction aflame. And then inhale the smoke. Ja, weet je wat het probleem is? We hebben het nou over... Spookje verhaal waar we weer over hebben. Ja. Als er ook heel veel gepraat wordt, dan is het zeg maar ook, moet er ook weer voice acting in, want niemand gaat lezen in VR natuurlijk. Wat natuurlijk op zich wel heel leuk is, maar ja, dat zorgt er ook weer denk ik voor dat het weer een heel ander... Nou, ik weet niet of we moeten praten. Ik zat zelf te denken aan van die abstracte flesjes die je misschien ziet, à la in die thread van die game van Michiel toen. Die we toen bij Martijn speelden. Zeg maar zo even niks. Nou, dat is de dingen waarbij die een scène voor schotelde en dan moesten wij aan de hand van... Oh, dat bedoel je, ja. Ja, dan hoef je ook geen voice te gebruiken, hoef je alleen die shit te laten zien. En hoe verder je komt, hoe meer het in elkaar moet klikken dan. Ja, daar wordt het misschien nog wel moeilijker van. Ja, het is sowieso lastig, want je moet ook gewoon een leuk verhaal überhaupt schrijven natuurlijk. Ja, nee, ja, dat is sowieso wel. Ritual in the tome by the bookcase. Dat is Even an incinerator. Misschien iemand anders kunnen inhuren of kunnen betrekken, zeg maar, die daar wat meer The Meister looks back at her verstand van heeft. curiously Ja. Mits je as zeg maar al iets fresh hebt, zeg blood maar, wat oozes leuk out, is. staining her claws. Of je moet gewoon iets heel simpels houden. Kan natuurlijk ook. Ja, dat denk ik eerder. Je moet sowieso vrij simpel houden. Ik denk dat we sowieso, dat hebben we toen ook gezegd, maar toen zijn we op een of andere manier gestopt door tijd en andere dingen, denk ik. Maar we moeten gewoon iets speelbaars maken nu. Quite. Ja, dat Mind sowieso. you, being torn Dus asunder ik zit by sowieso a te denken om mijn flow te gaan The uitwerken. Meister points sharply to the En dan ingredient. werken we gewoon verschillende flows naast elkaar misschien zo. Ja, dat kan. Misschien moeten we dat maar doen. Misschien moeten we maar even gaan once, branchen op Gita. although not by a god woken.
My assistant did ja. not believe that one had to be chosen by a god. Ja, ik weet niet hoeveel gezeur dat bij She jou waves blijft, a hè, als ik bandaged het hand van at alles you toevoegen ben. wincing slightly. Nee, ik kan ook gewoon een nieuwe scène maken. En dan daar gewoon in werken. Want in principe maakt het niet zo heel veel uit. Ja, dat kan ook natuurlijk. A headstrong and thoughtless girl, but the experience was... From observing her, I gather that the ritual involves inhaling the smoke. Ze is dat nog of a beter, nog screaming slimmer. And a rather sudden death. Nou ja, je kan wel als benchmark het liggen met jou wat je allemaal van plan bent natuurlijk. Er zou heel veel aanpassingen zijn die zeg maar... Nee, de meeste aanpassingen loopt toch via die bolt bij mij. Ja. Dan zou ik eventueel ook niet weten hoe ik snel logic erin kan verwerken. Dan zou het ook niet zo heel veel uitmaken, denk ik. Nee. Plus Gaan we fume inademen en dan veel schreeuwen en bijna doodgaan? oh ja, wat doe maar. Well, certainly. It is not my place to... I have to admit I was curious. Imagine, alas, success was beyond her reach. Quite fascinating to watch, though. I've never seen a body burn from the inside out before. Oké. Nou, laten we het allemaal gewoon doen. And do not lose anything. Gebeurt er allemaal? Krijg je allemaal berichtjes of zo? Ik hè? Ja. Nee. Ik zit gewoon langzaam te leven. Oké, Blackroot en iets wat in de fik moet. En Oh, bloed. Martijn is aan het spammen met allerlei renders wat hij gemaakt heeft. Ja. Misschien kijkt hij wel mee, hè? Het ziet er mooi uit, Martijn. Had je al Blackroot gevonden hier? Best. Ze zei dat hier alles er moet liggen volgens mij. Rijms en Skype, part 4. En niet in de ingredient Opening the cupboard. door, you see a selection of ingredients Ja. thrown together in no particular order. Blackroot gevonden. After a quick rummage, you spot Ja. the blackroot nestled between the grated dragons. You gather up the blackroot, Ja, en bloed, obsidian maar dat lance, hebben and we wel, ancient bowl, and kick the... Misschien moet je weer met die mevrouw gaan praten. Ja, kan jij doen. Volgens mij deed ik het gewoon. Ja, maar ook. Oh, Ah, niet dus. Are you simple? oké. Nu hebben we dus iets van Perform source the nodig. ritual. Ingredients in the cupboard, ritual in the book, source in the fountain. Go! Nou, ritual in de boek. Misschien moet jij het boek naar de dag gepakt volgens mij, toch? Oké. Ja, ja. Dat is misschien niet zo handig. Eerst kijken wat ze allemaal in de inventory hebben. Nou, dat... Moet ik dan die ritual bol vullen, denk ik. Kan dat? Heb je een ritual ball dan? Of die heb je opgepakt? Lucky find. Waarschijnlijk, maar is het niet gewoon, moet je niet combineren? Ik zit te kijken, maar ik kan niet als combinen en dan kan ik niet combinen met... Ja, je moet waarschijnlijk het boek lezen wat daarin staat. maar daar heb ik heb geen boek opgepakt volgens mij. Volgens mij wel. Had ik dat boek... Dat heb je weggegooid. Ja, mocht ik die niet destroyen? Oh, waar staat het boek nou weer dan? Rijms en Scribes. Nou, volgens mij was het niet hetgene waar ik hebben moest. Ik kan ook mee zoeken. Alle gestolen items die droppen we hier gewoon even. Ja. Even nog een keer. Are you simple? Ja, zeker. Perform the ritual. Ingredients in the cupboard, ritual in the book, source in the fountain. Go! Is dit... Nee. Misschien moeten we even dat boek hier hebben. Die ascension hier allemaal hebben, denk ik. Ritual is quite simple. Place a single piece of blackroot in the ritual bowl. Oké, draw blood van de obsidian lancet. From yourself, sprinkle it on the root. Set a flame to the bowl and its contents.
Nou, wat jij doet moet ik het doen. Ik ben toch al dood, wat maakt het uit. Ja. Oké, dus ik moet combine in mijn inventory. Iedereen. That's it. En nu? Nee. Denk ik. Combine. Ja, nu hebben we een bol met blood. Oké. Nu moet de Vic erin. Zegt hij. Set a flame to the ball. Already in use. Ik kan niet met z'n tweeën een boek lezen. Dus dat is ook nou. Oh, je kan trouwens... Ja? Je kan hierin gaan staan, hè. Je hebt een incinerator. Misschien dat dat de bedoeling is. Wat is het eigenlijk voor dingen hier al? Oh, ik ga aan uitzetten. Hier, Ah, dan moet ik hem daarop leggen. denk ik. Of je gaat er gewoon in staan. Nee, dan zal ik ongetwijfeld in de fik vliegen, maar het zal waarschijnlijk niks gebeuren. Je moet het goed proberen. Nou, die sugar ook in de fik. Oh, Ja. En nu moeten we erin gaan staan? Hoop we zeggen. Zo, even die doen. Even 7. As the smoke swirls about your skull, your vision starts to swim and cloud. There is an intense pounding in your head, and you can feel the world. As the world fades away, you lose all sense of being grounded. You reach out, but you could feel yourself. Recess of my Nou, daar zijn we weer. But it looks like the Hall of Echoes. Jij bent ergens anders. Ja, denk het. Hier was een looten. Ja, ik zit ook wat te kijken. Hier nog mooie spulletjes. Maak het niet open. Hé, daar sta ik zelf. Ja. Bathed in the half-light of this eerie, starless landscape, you spot a figure you could only describe. It looks haggard and weak, its voice merely a feeble echo of your... Thane! My child. Come. Come closer. Let us be revealed. Come. Let us be done with... The apparition clasps your face in shaking, skeletal hands, and you feel a tingle run through your bones. Everything becomes brighter, sharper. Blacks and whites become glorious bursts of color before fading back to their accustomed spectrum. Time Is to it your open experience? the eyes you lost so yeah, I long think so. ago. To speak the spell and see. Oh, lachen. Spirit Vision. Zeker ook dingen voor nodig. Please, speak. Speak the spell. God is the strange mirror image of yourself. Before you stands the goddess... You know me now, don't you, Fane? Your kindred soul was my last refuge, my last bastion. Amadia stretches out and nourishes herself from the source that abounds in your presence. You feel it deep down inside yourself as it drains away. Ah, yes. That is better. That is so much better. Truly, dying does not become God. Once, perhaps. Today, immortality is only permanent until the day it ceases to be so. The forces of the king are hunting us down, leeching us in ways we never thought. Ik ga even eerst met jou mee luisteren. Oh, die tekst van jou zal wel precies hetzelfde zijn, denk ik wel. Nou, dat weet ik niet. Our battle is a work in progress. I never said we can't turn the tide. You must realize, Ifan, that our fates are now as one, just as our souls are now as one.
We are I. Together we are a force to be reckoned with. But the void, we stand no chance unless we become vastly more powerful than we are now. That means there is but one girl. The Well of Ascension. It is a lake, a pool of pure source in which the powers of the seven lie united. We gave them up freely to create the first divine. Each of us donated half of that which makes us gods. To bathe in the lake is to become our chosen. That is where the road to divinity leads, and you must be the first to reach it at all costs. Aha, dus ik moet gaan tegenhouden. It was a time of selflessness and sacrifice in the face of our old enemy. It was an act of heroism and a dreadful mistake. A mistake we must rectify. The void is stronger than ever. A new divine won't be enough. You need to go to the Well of Ascension, not to bathe in the source of the seven, but to take it. All of it. Only he who claims everything will be everything. The void's doom. This world's liberator. Ik ben benieuwd wat je gaat kiezen. Die tweede natuurlijk. It's very simple, really. They will either bow to you or be undone. But of course, that is what they are saying to their own God-woken as we speak. We both know they won't bow, just like we both know you will never bow to them. Only one can become a god strong enough to safeguard our world. One. At the expense of all others. So make no mistake, Ifan. Chances are the road to divinity will be paved. Dit is dan wel een meerwaarde als je dit in co-op speelt. Als je dit dan in je singleplayer moet doen, dan heb je toch die uiteindelijke strijd misschien niet. Nee, ja, ik weet niet. Ze had uiteindelijk ook niet gewoon een sisser aflopen. To save your kin and your loved ones and the world they live in. Ja, dat weten we niet. Genoeg van die game gezien om dat ook nog... Ja, het zou vast kunnen, daar niet van. Which is vastly preferable to you being at theirs. Wouldn't you agree? So fret not, but revel in the promise of the lake. I will lead you there when you're ready, when you become a true master of the source, and speak the language of creation itself. Our journey will be fraught with peril. It is a pilgrimage of challenges that will require you to command source like only a God-woken can, and wield its most powerful spell. Keuzes. rolls and echoes into infinity. Ja, sorry. Ik zit een klein beetje te You have so roleplayen. much to learn. Ja, heel So much goed. higher to climb. So much farther to grow. Dat is juist wel mooi, want dat zijn van die opties. Eigenlijk maakt het dus niet uit wat je zegt. Het verhaal gaat toch nog verder. Het is alleen van, ja, wie kies jij om te zijn? Hoe kies jij hoe je zou reageren? Deze soort dingen speelt ook heel goed bij Warcraft. Masters of the source. You must make them teach you, so that you may become a master in turn. So, return to Rivellon and seek out these sages where they dwell. Convince them to share with you their deep-seated bond with the source. Once you have, you may return to me here. Something that will make you understand that for a god, there is precious little difference between the living and the dead. Source is. It is a constant, a subject of neither time nor transience. Yeah. All of life is source, and in source it is, immortally so. Force klinkt toch wel iets beter dan source. Ja. Want hoe hij het ook zegt, klinkt het als saus. Ja, sauce. Sauce, special secret sauce. The souls of the dead made manifest in source. Ja, sauce. Speak the spell during your peregrinations, and you will see them. Where the dead lie,
The dead linger. Ja, we hebben nog een extra laag wereld eroverheen zitten. Gaan we overal rennen met die Vision aan. Ja. Nou vet. We komen even terug. Nou, ik ga zo eerst even rustig doorlullen. We are battling for our very survival, and I doubt you would have us lose, Fane. Should we perish, we will be cast into oblivion, and I dare not dream what he will do to you. Het is wel eigenlijk hetzelfde ding. Our battle is a work in progress. I did not say all was lost. You must realize, dear one, that our fates are now as one, just as our souls are now as one. United, we are a force to be reckoned with. But if we are to survive the onslaught of the king and his void minions, you must remember what you have forgotten. We must become vastly more powerful. Vind ik zonde, zou ik dan extra snel doorlezen? Moet ik gewoon die voice ding gaan verluisteren? We must travel to the well of ascension. Ja, je hebt nog steeds de kans dat zij iets anders gaat zeggen. You will become even more powerful. It is a lake. We gave those powers up freely to create, but you, Fane, you could be so much more. And that Ze is zitten ons why gewoon you tegen must elkaar be the uitspelen. first to reach it. Tegen iedereen zeggen, nee, jij bent het beste, je gaat het echt helemaal maken. De anderen moet je niet geloven. We had no choice. In the face of the Void's onslaught, our individual powers would never have been enough, although we still had the sense to leave him immortal. The Void has never been this strong. A new divine won't be enough. You need to go to the Well of Ascension. Even all those powers will barely be enough to defeat the king. Je had die 2 ook gedaan, toch? Weet ik niet meer. Nee, ik had toch... Had je die 3 gedaan? Nee, die niet. Had ik deze optie überhaupt wel? Ja, volgens mij zag ik er zoiets langskomen. And the others have shown they cannot be trusted. You are innocent. Oh, ik ben innocent. That is why you must wield the power. It was you that Dan kan je even niet van niet zeggen. Of course, the others are saying the same to their mortal god. But there can be only. So make no mistake, dear Fane. The road to divinity may well mean the blood of those 6 traitors staining your ivory hands. But do not let that dismay you. You will save these mortals. You will save this world. You will save me, the last of your true kin. And you will become a god. Dearest heart, you cannot tell me you look about this world and see an eternal realm. It is far. The others have picked up the taint of their mortal pets and contaminated this world accordingly. You and I are the last Eternals, Fane. That is why it will be us. That is why it must be us. Ze klinkt wel overtuigend. Nou. I will lead you to the lake, my child, but not yet. Not until you have... Our journey will be fraught with peril. It is a pilgrimage of challenges that will require you to command Source as you once did, and wield its most powerful spells. Laughter rolls and echoes into infinity. Oh, dear child, you are quite formidable. We are I now. I shall teach you the spells you need to remember soon, but not before you relearn how to channel the Source in greater volumes. That is why you need to seek these masters of the Source. You must make them teach you, so that you can regain your full power. They may be nothing but mortals, but like all mortals they have their uses. Return to Rivalon, seek them out, and once you have, return to me here. Alas, I am no longer who I once was, bound. You had forgotten Source. Your vision has been... Speak the spell. Good luck, dear. Mooi, hoe kom ik hier weg? Daar. Ja, ik had... Toen ik terugging, had ik toen direct een dialoog met die andere Hey, Spirit of the The Apprentice. spirit of an elegant elven woman materializes before you. She Die seeks meester die zit mij nou aan te You kijken. can see me. A god woken in my presence.
She leans in, her Ga eens black met jou mee tongue luisteren. flickering hungrily about your face. Tell me, what did you see? What you know? Gaat je geld kosten. She sighs impatiently as you hack up the last of the green smoke. You can't channel enough sauce. Gods be damned, why couldn't you have a nice simple problem? Finding an orc to dance the hornpipe, perhaps? I know exactly what must be done. You must find a master of sauce. And I could have helped you once, but no longer. The purging which the Magisters included as part of their service was quite efficient. They stripped me of my sauce. Not enough to silence me, but enough that I would not turn their insides to lime. Enough to sever my link to the font from which all sauce flows. And certainly enough that I cannot train you. So we must seek alternatives. Alas, the only sauce masters not yet hauled off to Fort Joy or turned into meat puppets are those too dangerous or cunning for the Magisters to contain. Sorcerers that allowed their power to corrupt them. Many are wicked, cruel, vile, and generally not good teacher material, but we may have no others to turn to. These are the kinds of creatures that grew bored pulling the legs from spiders and so moved on to people. However, it is the path we walk, no matter what the cost. No matter what is asked of you. The Meister doubles over in Ja, ik ben benieuwd of zij het überhaupt gaat overleven. struggling for breath. After a few moments, she regains her composure, wiping a thin smear of blood from the corner of her mouth. No matter what is asked of you, you must learn from them. The Magisters have kept ledgers with all known sorcerers, especially the powerful ones. Het is jammer hè, dat je nu niet de intensiteit van de stem dan hoog blijft. Ja, But do be careful misschien heb ik not de to verkeerde optie gekozen. Nee, maar ik bedoel van, het is guest for a time. And ook I niet te promise you doen. the gallows Aangezien was deze lines allemaal los van elkaar zijn opgenomen. Ja, And if their barracks turns out to be as empty as their skulls, just try to keep an ear to the ground. There may still be powerful sorcerers hiding in these lands. As she speaks, one of her wounds reopens, a dark red stain spreading across her tunic. She hisses in frustration and I wish there was more I could do, but in this condition I would be more a hindrance than a boon. Godspeed, and remember, do whatever it takes. Dan ga ik even met mijn gesprek verder. I am the Meister's apprentice. I study under her, but I do not learn. I hear Meister tells me it cannot happen, that I am not God-woken. But in my heart, I know I'm special. No air fills my lungs, only fire. When the darkness falls, I cannot cry out. The spirit looks at you regretfully. It is hard to hear of such power, and not covet it for yourself. I lie to myself and convince myself that I am... What are you looking at? had je dit nou gekregen omdat je die special skill gebruikte? Ja, die staat daar bij mij. Bij jou ook toch? Ik kan hem ook zien, denk ik toch niet? Ja. Meanwhile, the acorn Yes, draws. that I set read spirit through vision some 10 tomes. turns. I saw that cranky old lizard have some fascinating leads, but nothing like the power we need to stop the Knights of Bray and their wicked Our gargantuan friend has something of a one-track mind. Quercus? Yes, yes, our shield may have given a lot of itself. I had noticed you. I owe our shield my life several times over. I hardly need to grovel and thank you each time. Sure it knows I appreciate it. Several times over. Ja, meteen de eerste uur meteen de pijp uit. Now, if you're quite finished ogling your favorite long-legged scratching post, we need to get on. Oké. Zijn we al level up? Fucking hell, hoeveel XP moeten we nog krijgen dan? Oh, 17.000. Gaat het goed? Ja. Ik
Ritual Bowl nog meenemen? Of geloof ik wel. Geloof ik wel. Waar ik die ene... Is het nou een source point, hè? Die Spirit Vision? Nee, volgens mij niet. Hoe kan ik nou weer een source point weer kwijt zijn dan? Volgens mij toen wij die dingen omdat binnen hij gingen. het gegapt heeft. Oh ja, dat was het. Maar wat als ik geen source had gehad, hè? Opening the door, you see a selection of ingredients thrown together in no particular. There is no black root, but you do Ja, find a we moeten mensen evil sorcerers moeten zoeken. Ik laat even de mes hier achter, voordat we ooit nog een keer nodig gaan hebben. Find the Magister's list. Die bol ook weer terug. Teachers, Magisters, Keeper, that's the power sources in the region. Nou, dan gaan we op zoek naar een lijst. Het is een hele rustige play-sessie op dit moment, hè? Ja. Nog wat interessants? Misschien was het een keer leuk om geen combat te doen. Spel. Junk. Junk? Nee. Zag je even een lading poison poison potions gemaakt. Oh, dat goed. Hebben we iemand, hebben we hier ergens een shop? Ik ben er niks tegengekomen. Ik heb wel een Magister die met mij wil praten. Ach, die muts is losgekoppeld. As long as I don't think about it too much. My word, but you do look exhausted. I bet you could have at it. Got yourself situated. It's all well and good for you with your rations. We've got to take what we Okay. can get. Keep talking, dwarf, and you'll end up eating sawdust from a cell floor. Keeping it together, Bree. Heel veel van die acid shit. Heb jij er al wat mee gedaan? Nee. You're safe among friends. Never forget it. Nee. Iemand die boos op mij omdat ik per ongeluk een stoel om iemand vandaan probeer te stelen. Of nee. Screen. Zo'n ding waar je met in de kamer kan zetten. Ja, de boel te grappen. Ja, per ongeluk dat ik gewoon ergens klik en dan doet hij net alsof ik anders wil grappen. Keeping it together, Bree. I'm all right, as
as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Ja, jij mag al mijn troep gratis hebben. Dan ga ik voor aardige skill points. Voor attitude. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Ik kan een charm arrow kopen. Dat is wel 300. Zij boos is op mij dat ik net het ding heb proberen te stelen. Gevangenis. Ja, zit je in de bak? Er is 10 jaar omdat ik gestolen heb natuurlijk. Moet je hulp hebben? Nee, kijk toch goed toevallig heen. Smells worse over here than a dozen rotten eggs dropped in a vat of vinegar. Don't come over. Not like you're buying anything. If I don't come visit you, ton. Polymorph heeft ook wel leuke skills, hè? Wouldn't you like Ja, to dat know? heb ik ook deels met die red prints. Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Yep. Zo, volgens mij zijn helemaal geen slots meer over. Calm as a coiled spring, held tight. Pak. This Verkeerde gast gepraat. Hij zit ook echt in de bak. Nee, maar ik heb iemand die wil nou persuasion doen, maar ik wil met die van deze praten. Keep out of it. Anders had ik zijn secret kunnen weten. Ja, ik kan hem loaden. Net op tijd nog, met 7. Nee, ik zat al in die dialoog optie. Ik kan ze geen van allen meer doen. Oeh, er is een ghost nearby, zegt hij. I don't Nee, come niet visit bij you, toe. ton. Wat? You will. Oh, Hey, fuck, die- ja. Fuck. Ja, wel goed dat je geladen hebt. Even gesaved hebt. Ja, dan zegt hij van, there's a ghost nearby. Dus ik denk van, super goed idee. Maar hij zegt er niet bij. Er zijn ook gewoon 2 magisters dichtbij die dus niet leuk vinden dat je source gebruikt. Echt een halve meter of van hun neus af. Dus of ik moet hier 2 source knaapjes in elkaar beuken. Zeg maar. Van level 9, wat op zich moet lukken. Maar mijn voorkeur heeft om, 3 trouwens, om even te laden. Ik ga hem gewoon laden. Oké. Dat is pas de eerste keer van vanavond, hebben we het over. Ja, dat is stupid. Ik heb er niet over nagedacht ook. Dat dat misschien niet zo slim was. Ja, die magicians die zijn wel fanatiek. Hoe ga ik die ghost dan mee praten? Ik kan hem ergens anders je skill aanzetten en dan gewoon naar binnen rennen. Als je mij niet ziet of zo. Nee. Dat is het inderdaad. Niet gezien worden. You needing supplies? I'd stock up if I were you. Anything more? Ja, daar is een ghost niet bij. Eens even necromancer skills. Lockpicks, disarming kits. Black necromancy skillbook. Dat is interessant. Allemaal blank skillbooks.
Ah, vet. Komt blijkbaar wel nog eens een keer met die gast praten, maar dan met die Red Prince, die dus wel prostration heeft. Nu gooit hij de sleutel weg. Dus ik kan grappen. Ik zit hier per ongeluk alles licht daarover. Echt. Per ongeluk. Ja, hier klik ik ergens op te lopen en dan liggen de tongs. Dus dan kan ik sturdy pair of blacksmith pincers kan ik meegappen voor 31. Dat moet ik niet eens hebben. Alsjeblieft, je mag mijn gestolen shit gratis hebben. Ga je toch wel eens spook hebben? Lukken. That's spirit. Dat is een interessante. Daar hou ik ook wel rekening mee, hè. Wat mis ik dan? Nee, niet. Maar ik zat dus in die gevangenis. Ik ben er dus ingebroken. Maar je kan het blijkbaar ook... Zeg maar, je moet er waarschijnlijk soms ook een keer uitbreken. Dan heb je een dialoogoptie met die spook die erin zit. Dan kan je vragen van hoe kom ik hieruit? En dan zegt hij van... Nou, dat is helemaal niet nodig. Ik kan niet zo naar buiten lopen. Dus dan checkt hij gewoon die dialoog al. Van staat die deur al open? Ja, als die deur al open staat, dan doen we gewoon niks. Dat had ik niet hoeven doen. Dat hebben ze moeite gekozen. Een leuke skill om te hebben. Daar moet ik voor sparen. Deze ook. Ik heb een Sorcerer's Ring. Fire Slug Summoner. Grappig. Ik heb hier ook toevallig een lijstje van de Most Wanted Sorcerers. 2 nou, pagina's. toevallig. Ik heb een Mordus, en die is een dwarf. Een Riker, dat is een elf, die is helemaal tegengekomen. En een Hanag, dat is een wizard. En een Almira, dat is een human. Serena, elf. Ivan Ben Mest, zegt hij. Nou, ik ben ook Most Wanted Sorcerer. Lone Wolf Assassin. Last seen, captured and sent to Fort Joy. Later then. Goed bezig. Remains suspicion of sorcerer activity on the northern end of the Blood Moon Island. The island itself is currently inaccessible to our forces.
What kind of rat? Dus we moeten sowieso nog waarschijnlijk naar die Blood Moon. Keeping it together, Bree. God, I don't fancy stopping. Die Riker. As long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget Dus we it. moeten naar die Black Bull Tavern. Daar moet ik sowieso heen. Keep talking, Wolf, and you let up Stone eating Garden sodas Cemetery. from Dat myself is for al geweest. Black Pits moeten we heen. Iets met White Ministers. En iemand met Fortune. Hoe goed uit dit? Ik weet niet wat je allemaal aan het doen bent, maar het ziet er goed Nee, uit. ik zat te lezen en nu hebben we die quest geüpdate. Ik zei maar even tussendoor. anything that will protect against cold like. I can turn aside fire, cold and poison. But wide welcome. God knows what'd stop those Nou. beasts. Ik loop ook direct goed naar de was van de quest. Heb je daar ook kunnen... kan je nog steeds vlees eten en dan een stuk lezen? Yep. Of, ik heb hier een chunk of flesh. The carved figure Moet ik is a meenemen of resplendent sight geloof in je this dan? Stuur me door. Never forget Ja, it. dat kan natuurlijk ook. Chunk of flesh. Latest news! Fresh from the war! Many a latest, my friend. The war, the bishop, the seven sabres. Stabbed in the back he was by them vile no-born. Kill them all, I say. I mean, they doomed us all, didn't they? Jolly Justinia. Here's 20 or so noble gentlemen. No one knows what you ask me, and I say... Je hebt doorgestuurd. Ja. Even kijken, wat was Die het? veen. Chunk of flesh? Ja, gewoon een kippenpootje. Ik krijg er alleen HP van, verder helemaal niks. Oh, oké. Het is wel apart, want niemand is echt bang dat ik zeg gewoon rondloop zonder, of als skelet rondlopen hier. Mensen hebben geen fuck. Wars are brewing, my friend, and I'll stand by your side. But prices will go up, even for one of our Nee, maar own. je hebt ook een Buy speciale now skill and en die buy Failed often. Undead staat aan. Special prices for you, my friend. Is Gotta die stick with your kleding own in aanbieding times of ziet. trouble, right? War is hell, my friend, but it's very good for business. Oké, deze kan ik een mooie hebben. Divine order to march against the ancient empire! Tuutje. Oh, zijn speer is dat. Hear ye! Hear ye! Bishop Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Goh, wat een dure spullen zeg. Smells worse over here than a dozen rotten eggs dropped in a vat of vinegar. Then don't come over. Not like you're buying anything. If I don't come visit your ton, who will? Oh, identify, dat kunnen we doen. Wouldn't you like to know? Ja, mooi. 85 gold, I pay it gladly. Ik ga er houden van. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Je had wat interessants voor mij. Dat iemand leuke spullen verkoopt. Dus, Ja, waar ik nu sta. Ik kan hij teleporten met die piramide natuurlijk. ja, dat klopt. Maar we lopen wel even rond in het dorp, toch? Of niet? Dat is maar, nee, er zijn niet veel mensen mee te praten. You're safe among friends. Never forget it.
worse over here than a dozen rotten eggs dropped in a vat of vinegar. Oh, heerlijk. If I don't come visit your ton, who will? Wouldn't you like to know? Keeping it together, Bree? I'm all right. You're safe above me. Never forget. How you holding up? Not in any mood to talk about it. Single-handed skill dan. Ik zie allemaal shit langskomen voor jou. Ja, ik sta hier in de bar met allerlei mensen te praten. Maar... Zo typisch wat ik zeg, we allemaal geld uitgeven. Oké. I wish I could swim. Kijk hoor, ik ga even mijn dingen gebruiken. Kijken of niemand het ziet. Holy shit. Ik krijg nu al XP hoor. Might as well have rotted in the death fog. What's even the point? An elf in tattered red robes shifts through pages of handwritten notes spread across the table. So many suspects. Ja, we kunnen So many ergens potential culprits. cargo A floorboard creaks beneath your foot. The elf leaps. What? Why do you sneak up on me? XP hoor. Don't you know how dangerous that is, the way things are? Haven't you heard? My own Magister comrades are vanishing from right here in Driftwood. Whoever's behind it must be stopped. If you hear anything, come to me. I was removed from their ranks due to my elven blood. I'll continue to serve, though. I won't stand to see my comrades taken by some... 3 Magisters vanished so far, all within Driftwood. My comrades believe some tinkerer named Higba is behind it all, but they're wrong. I'm certain of it. That's what I'm intent on finding out. This tavern is full of scum and degenerates. The true culprit... I have to keep investigating. Keep the pressure up. The culprit will make a mistake eventually. If you see anything suspicious, let me know. Zo, voordat ik een keus ga maken. The elf's face creases into a mask of fury. Another ill word against my brothers, and I'll see this floor wet with your blood. Now get out of here, and don't come back unless you have information I can... Zo, heb ik ook eindelijk wat bijgedragen aan het geheel. Oh, loopt spookhand hierboven. The spirit of a magister stares dumbly at her translucent hand, the fingers of which have been sheared off. Okay. Ik heb wel een potentieel... The spirit pivots her wrist, Ken je nog staring at the Niles finger's in Fort Joy? morbidly entranced. Wie was dat ook weer dan? Dat is die gast beneden in de dungeon die we hebben gekild. Veel pijn en moeite. Okay. Krijg ik die face-off techniek van. Ik heb nou net zijn moeder ontmoet. Oh, leuk. Die wil ik wel even spreken. Volgens mij heb ik zijn hoofd nog bij me namelijk. Ja, die staat hier achter de bar. Ja. Ik heb nog maar niks gezegd. Be more careful. She hacked at my sword hand first. I couldn't defend myself.
The spirit stares, absorbing your question. Finally, she points towards the kitchen. The spirit looks at you with the smallest flicker of real. I was still alive. Ja, die baard is wel leuk trouwens, hè? Pieces of me. Nou, volgens mij is het net zo erg als de zoon. Wanted me to feel it. Nee. All of it. Zo, je zit ook al te praten met haar, of... Ja, want het spook dat zegt dat die wijst naar haar de hele tijd. Oh, oké. Ja, ik had al zo'n vermoeden, dus ik dacht, ik zeg maar niks. Ik had ook direct kunnen confronteren. Van, hey, Niles, die ben ik al tegengekomen voor het joh. Dat heb ik maar niet gedaan. Oh, in many places. I feel my body in a... Prudence, is dat het? Zo heen, ik zie haar nou ook, ik zie nou ook een spook rondlopen. Ik met Prudence praten. Oh, dat komt door jou, zie ik nou een spook. She pins you with blue, steel sharp eyes as you approach the bar. Blessings upon our Lucian, 7 times divine. The soft lines of her face fold into a warm smile. She sets the glass on the counter and pours you a generous portion of an amber liquor. I see your mother raised you very well indeed. You and my Niles would get along. Nice to see an unfamiliar face. What brings you to Driftwood, darling? Yes, that's my boy. Did you know him? Finest physician in all of Reaper's Coast. Top of his class. My, but it's been too long since I've seen him. Ja, ga ik al beginnen met zeggen dat ik hem gekild heb? Ja, ik luister nu even mee, want ik zit zelf in een persuasion situatie. Keuzes. Ja, dat is een goede vraag. Ja, ik wist ook niet hoe ze dat moest. Fuck Aan de andere kant, ja, zij is waarschijnlijk ook een dikke tang, toch? Dus, ja, de bitch, als ik niet in moet geloven. You come into my house and sling around such a disgusting lie. Ja, het begon zo goed. Ze zei van, oh, is goed opgevoed je moeder. Ja, wacht maar. You animal! Stay away from my bar, you hear? I can arrange to have that whacking serpent ripped right out of your head. We zien we praten nu. Didn't you hear me, you bleeding fool? Stay away from my bar. Ik zat toch niet wild verkopen. Ik ga even kijken. Verkopen. Rip of human face. Kan ik die verpatsen? Aan haar. Alsjeblieft, gezicht van je zoon. Aandenken. The cook acknowledges you with a small bow, an oddly formal gesture. Please, sir, you should not be back here. It's not safe. Ah, the stew. It's much in demand. You should speak to Loverick if you want some. Maar wat zit in de stoel I must insist you allemaal? keep out of my kitchens. It's not safe for you to wander about like this. A ghost? Peddle your children's tales elsewhere. Please, I must insist you keep out of my kitchen. Sharp knives, boiling liquids. Oké, dat is niet de moeder, was die muts in de keuken, dus die Don't underestimate the dangers. pretty evil is. Now. Nee, ik moet niks beleden. Ja. Vertel dat je zo vermoord hebt. Ik ben ook bezopen. Ja, ik zit hier met iemand aan de bar te praten. Ik heb weer een verhaal uit de Burma. He grins, unpleasantly. Loha didn't tell me to let anyone of your description in, so why should I? Er zit ook ergens
In de kelder zit een mevrouw die als zij jou kust, dan verander je. Dus, Ja, ik probeer net die kelder in te komen. Magic. It's already mad as a bag of cats down there, and I've no intention of flinging another mangy yowler in there. Scoot! Ah. Oh, hij gaat weg. Vet. Nou. Hey, back away from the stick. We moeten dus met die muts ergens hier I beneden. told you to scram. You can't buy my bow. You can buy 10 seconds of my eyeballs examined in the ground for, say, a small fortune. You look like you'd be good for it. Als ik 50 goud betaal, dan ga ik naar beneden. Oké. Nou, laat maar gewoon doen. the coin and gazes dramatic. Dag. Nou, zal ik even op je wachten? Je had ook met die spook gepraat die hier was? Ja. Oh, je kan ook trouwens gewoon naar mijn teleport hoeven die met die gasten praten, denk ik. Baby de stijl. Ja, ik ben op zoek naar het ding. Destination. Je kan die piramide dus ook ergens neerleggen. Volgens mij. Als het op klik, dan zegt hij zeg maar dat hij in jouw bag zit. Maar volgens mij kan je die piramide ook gewoon willekeurig ergens neerleggen en dan kan je daar gewoon terug teleporten. Dat is wel handig. Nou, dat zou kunnen. Goed, wat valt hier te beleven? Hé, flauw idee. Oh, dat 7D ik niet. I found something. Oh. Wat is dit? Oh, waarom hangt de boel? Ik heb hem gewoon lopen. Maar bij mij hangt hij. Ah, daar is hij weer. Wat voor meuk ligt hier? Ik ga wat in de poison ga ik wat opgraven. Pouch. Is het in die pouch? Arrows voor jou. Ik stuur ze wel naar jou door. Ivan en Ivan. En een beetje geld. Mooi huisje hier. Look at that. A fresh face. Shrewd and Maar die Effie, daar moet je like mee any praten. true lizard. Welcome be, Governor. Take a load off and enjoy Effie's blunder down under. Good to meet you, Governor. What's your poison Dat then? is Ivan. A Dankjewel. sip or a smoke? Patron. Clarissa. Take all the time. Pleasure doing business with you, Hey, Governor. Dorothea, die moet ik hebben. Kom maar op. Aye, so it is. Further down's the arena, see? I give them. You could say that my dad. So, if you're interested, Governor, all you have to do is use your imagination. How can I make you? No problem. In return for a reasonable donation, that is. Oké, ik heb dus me niet helemaal duidelijk wat ze kan geven. Ik heb denk ik hier iemand die ons verder gaat helpen met onze Oké, quest. ik ben aan het luisteren. Oh shit. Dat is wel heel veel. Are you worthy of my gift? Nou, dat zullen we allemaal zeggen. Say that you are if the gift is worthy of you. Ik ben nou zo lekker arrogant ook, hè. Oh dear. You assume your reputation precedes you. And I'm afraid that I can't honor such idle bragging with my faith. Surely you've accomplished something of note. Nou, we hebben allemaal gedaan.
Nou, is dit... Ja, doe maar. Oh, met wie was die Safa ook weer? Die Safa, Oh, Safa. Too inebriated to keep her lips tight. Zet die muts buiten, boven. Ja, daar waar ik mee zat te drinken. Then let us skip the niceties. Nou, oké. I can fulfill your greatest desire. Are you coming on to me? I can't. Not yet. First, you must look into my ring and tell me what you see there. Blauw oog. Ja, meer bij dit. Nee, doen we een andere keer wel. Gaze into the gem. Nou, ik weet niet of het goed gaat, maar goed. And you stare at the luminescent stone at its center. You are floating on a current of pure source, surrounded by a kaleidoscope of colors and fuzzy images. On the horizon looms a dark silhouette. As you approach, a beam of light washes the shadow away, revealing to you... Ik veel. Gaan we dit straks dan weer terug zien of zo dan? Ja, flauw idee. Dit is weer een visioen. Als je maar hier nu kiest, dan over een uur of 5, dan zie je dit langskomen. Choose wisely. Ja, dat is dus de vraag. Wat zie ik dus? Wat zijn mijn grootste wensen? Dus dat is zeg maar heel veel geld. Met heel veel emeralds. Nou, dat wil ik waarschijnlijk niet hebben. Dragon, wil ik een dragon hebben? Break free. Ik veel. De touwring ook natuurlijk. Yes. I see you clearly now. A true warrior. You desire great strength. To you, an armed legion is merely a wall of flesh, ready to have a path carved through it. I will fulfill this desire. In return, I ask for one thing in return. A kiss. Oké, dit Oké. Dorothea sighs, a fusion of a kitten's purr and a cockroach's clacking. For me to help you, our souls must touch. And a kiss brings our souls closer, does it not? It shall fulfill both your desire and mine. Oh, wat is haar desire? Most delicious. Ja, ik wel. Meet me around the corner and come alone. Echt? An audience is not required. Nou, dit maakt het allemaal helemaal vandaag. Het zijn helemaal heen. Ook een dag gedaan. Nou, wacht even dan. Dat is een puppy. Nee, ja, ik ga niet noodzakelijk lekker met haar praten. Maar... Dus kan ik het straks niet meer terugvinden. Niet meer aan de corner, daar gaat ze helemaal heen dan. Er staat wel een rode vlag bij, hè. En wil je hier nog even rond praten dan? Voordat we haar... Nou, nog eens even. Op de... Hier, ga lekker snikken gewoon. Even kijken hoe ver het hier naar achter doorloopt. Gewoon even kijken wat er gaat gebeuren met haar. Ja, je wil toch zoenen? Zeven er wel even voor. Zoenen. Wil jij dat niet doen? Met je mooie sap? Nee, jij bent toch degene die... Ja, dan ga ik het straks aan. Moet ik zelf ook sneaken? Ja, ik verwacht ook eigenlijk niet iets ernstigs trouwens. Nee. Ik denk het wel, zie je wat er in de cage zit daar ook. Nou, oké. Dat ga je ook even... Dat valt niet op, hè? Ja. Ja, dat zit. Oh. Ja, ze heeft het wel door. Het is, ik mag niet, ik moet wegwezen, zegt ze. Nou, misschien moet jij weg. Nee, ik.
Nog niet. Nou, oké. Het is echt goed hoor. Zit jij in die bosjes te kijken? Gewoon verder kijken. Nou, ik ben wel benieuwd wat dit wordt. Het ziet er niet heel goed uit, maar... Nee, ik moet nog verder. Ja, nu ook? Ja, het is nog steeds... Jongen. Meters weg kwijt zijn. Ja, nu wil ze wel praten. Uh-oh. Poison. Darling, I admit I wish we could share more carnal pleasures. Yet I think a kiss is the height of intimacy. Now come closer and receive your soul's desire. You draw closer and close your eyes, eager to feel her lips on yours. Yet her lips do not press against yours, and her hands do not caress your face. She is a woman no longer, but a were-spider. Oh, nee hè. Gewoon doorkussen. Ja. Nou, dat was dus geen goed idee. Of wel? Ja, misschien toch wel. Spring gewoon bovenop me ook, hè? Her fang painlessly sinks into your neck. Ik kreeg wel een You still achievement voor hear her trouwens. words, though they sound muffled, as if filtered through a glass wall. You desired strength, and so my venom gives it to you. We part ways now. I'll remember this moment. Echt? Oké. Ik kan dan nog in elkaar beuken. You've seen my true self. There's nothing more to know. She kisses her forefinger, then presses it against your scaled forehead. Now go. Ja, wat heb je nu extra gekregen dan? Ik heb nu een nieuw talent en dat is de Spider's Kiss. En hoe doet dat? Talent, dus dat zit... Oh, wat is dat? Naartoe. Our shield speak. Spider's Kiss. Spider's Kiss gives you -2 Constitution en +2 Strength. Ja, super handig. Nou, oké. Dus Ik ga er zo bij stoppen, zie ik. ja, nee, dat is prima. Denk ik. Het is ook wel vrij groot hier beneden. Foei. Nou, ben je blij dat je er toch mee door bent gegaan? Ja, misschien had je het van tevoren even moeten lezen, zeg maar, wat nou precies de bedoeling was. Ah, het is toch leuk zo. Je weet, was je hartstikke dood geweest. Ja, dat had zeker gekund. Je bent verrekken cold woken. Nee, maar je had misschien wel iets anders kunnen kiezen ook. Zeg maar. Nu had ik blijkbaar strength, dus dat ik eigenlijk niet echt wist dat ik dat gekozen had. Ik ga eens kijken of ik haar ook nog kan vinden ergens. Iets diep hier, zeg maar, links. Oh, volgens mij is ze hier. Ze staat weer op de oude plek. Oké. Nou ja, je kan ook eens een keer proberen. Je kan een andere optie kiezen. Wat je wil. Hail, darling. Oh, hier loopt hier trouwens wel verder, maar dat komt omdat hier een of andere vecht-arena is, volgens mij. Is het van jezelf zien. Handsome. I must consider your merits before I answer Gaan we your nog eens een question. keer... Why, I wouldn't. If you arena swam vechten. your way here, I might consider that a notable triumph. Surely you've accomplished. Indeed. This is acceptable. You demonstrate. Are you ready for me to grant you your greatest desire? You're right to assume that I'm no genie from the ancient sagas. Yet I can still expose the needs that remain hidden, even to you. Gaze into the gem. She flashes her wing at you. On the horizon looms a dark silhouette. As you Okay. approach, a beam of light washes the shadow away, revealing to you... Second chance of life. Ik heb iets andere tekst dan wat jij had. Oké.
Is dat luck? Power? Such power? Ja, zijn er niet gewoon 5 basiskills die je hebt? Ja, ik zit te denken van. Ik denk dat die onderste dat is dan... Of je krijgt daarvoor een ander iets of zo. Skill van de resurrection. Ja, ik moet even een wiki opzoeken. Of een save hier gewoon, voor de volgende keer. Ja, dat mag ook. Je hebt hier ook een arena fight. Dus als je zeg maar nog wil vechten hier tegen een level 12. Kunnen we volgende week maar doen. Dan zou dat kunnen. Ja, maar afsluiten. Nee, ja, was leuk.